Aqui na Holanda, parlamentares holandeses estão sumamente preocupados com o desenvolvimento de nossa isla, especialmente quando trata de tema na maneira de deportação de venezuelanos. Tudo isso aqui relacionado com um rapporto que saiu ultimamente de Amnesty International, que indica claramente que Aruba tem dikke onvoldoende. Parlamentares holandeses estão preocupados. E na hasta hala atenção e mandam quantidade de perguntas naar staatssecretaris, Sr. Salzebol. Nou ja, kijk, het was heel duidelijk in het artikel van Amnesty dat er vanwege het non-refoulement principe dat er sprake zou zijn van het uitzetten van mensen, Venezolanen in dit geval, naar het land waar ze vandaan komen. En het non-refoulement principe houdt echt in dat je dat niet kan doen. We hebben daar afspraken over gemaakt. Dat je mensen niet terugstuurt naar landen waar er mogelijke vormen van mensenschending is. En of hun veiligheid in geding komt. En nou ja, dat zijn zorgelijke signalen. En ik denk dat we daar hele duidelijke afstand van moeten nemen. Ik bedoel, je merkt ook dat het gewoon niet kan. Hè? Je merkt ook dat Amnesty ook een hele duidelijke lijn heeft gemaakt, ook al eerder ook met Curaçao. Hè? Dat ze daar ook heel duidelijk hebben gezegd van ja, er vinden dus zaken plaats waarin ook de Nederlandse overheid financiering doet voor de deportatie van die vluchten. Nou ja, wij als Nederland mogen daar echt niet aan meedoen. Ongeacht als die wet aanwezig is of niet, ik denk dat we met of zonder wet het helemaal niet toe mogen staan dat vluchtelingen die wegvluchten van hun land onder erbarmelijke omstandigheden, die niet zich veilig voelen in hun land, die opgejaagd worden in het land, zeker ook naar aanleiding van de afgelopen verkiezingen het heel erg moeilijk hebben, ja, dan mag je die vluchtelingen gewoon niet terugsturen. Je moet die vluchtelingen beschermen. Je moet wel goed kijken van oké, wat is de situatie van die vluchtelingen? Dan moet je inderdaad ook gewoon goed onderzoek in doen. Maar op het moment dat vluchtelingen hulp vragen, hulpbehoevend zijn, ja, dan mogen wij dat niet weigeren. Dat mag Aruba niet doen, dat moet Curaçao ook niet doen. En Nederland moet daar al helemaal niet in meedoen in het faciliteren daarvan. Ja, daar heb je ook 8 vragen gestuurd aan de staatssecretaris. Absoluut. En ik ga ervan uit dat de staatssecretaris dit hoog op de agenda plaatst. Dat hij het ook heel erg belangrijk vindt dat wij een humaan beleid hebben. En dat hij zo snel mogelijk ook antwoorden gaat formuleren op de vragen die ik gesteld heb. En op het moment dat daar nog vervolgvragen voor nodig zijn, omdat de antwoorden daar niet voldoende antwoord op geven, ja, dan zal ik dat zeker niet verschromen. Kijk, ik denk dat juridisch ook zeker onderzoek moet plaatsvinden van nou ja, wat zijn de juridische kaders binnen het geheel. En op het moment dat de juridische kaders overtreden worden, en ik ga er eigenlijk wel een beetje vanuit dat dat het geval is, zoals ik het terughoor vanuit het rapport, teruglees vanuit het rapport van Amnesty, ja, dan dat de staatssecretaris daar wat van gaat vinden en dat hij tot actie komt om dit recht te trekken. Grote zorg. Absoluut. En met stip nummer 1, ik denk dat we nogmaals vanuit een humaan perspectief het echt niet kunnen maken dat het huidige kabinet dit toelaat. Dat vluchtelingen die hulpbehoevend zijn zonder meer worden uitgezet naar een land waar ze heel erg onveilig zijn en met alle gevolgen van dien. Parlamentario Raúl White de partido GroenLinks PVDA tiene un mensaje directo para el gobierno de Aruba. Actualmente mirando con noto contento, está atendiendo que el tópico de deportación de venezolanos arriba nos isla. Nou ja, kijk, de Arubaanse regering wil ik ook vragen om heel erg secuur om te gaan met het non-refoulement principe. Dat geldt natuurlijk ook voor de Arubaanse regering. Ik ga ervan uit dat ze zorgvuldig ook afwegingen maken, dat ze zorgvuldig ook hun humaan beleid daarop op afstemmen en dat ze goed kijken van wat is het verschil tussen vluchtelingen die vanuit moeilijke situaties terechtkomen en dus het recht hebben om geholpen te worden ten opzichte van anderen. De oficina de 24horas.com, situada aqui na Holanda, voor die Tweede Kamer. Mijn naam is Brian Coleman. Não olvidar que nós está por mim. Tem notícia.